Hallo mensen, moet ik vast Frans praten, Rowie? Moet ik Frans praten? Nee, dat kan je toch niet. Nee, dat kan ik niet. Dat kan ik niet. Dat kan ik heel goed. Doe maar. Le fritos mayonesos. Wat, dat is Italiaans. Nee, le patat le madonnaise. Zo, nu jij. Madonnaise. Ja. Heel goed. Nou mensen, op naar het intro. Okay, people, let's go to work. En we zijn op dit moment zijn wij in Disneyland. Is dat niet raar? We zitten gewoon op onze stoel in ons huis. Ah, ik ben thuis, ik wil net zeggen. Ik zit niet in Disneyland, nee, hoor. Je moet je een soort van bedenken dat je nu in Disneyland loopt, want dat is ook zo. Nou ja, nee, we zijn onderweg. Jawel. Nee, we zijn onderweg. Onderweg? Dus, ja, nu de video online is, zijn we onderweg. Dus, spannend. Robbie is er nog nooit geweest. Ja, tenzij ze later kijken, dan zijn we misschien. Kijk maar dat weer. Ja, tenzij ze later kijken. Ja. Nou, laten we zeggen, als we om 10 uur kijken, de mensen, dan... Nou, dan zijn we nu al onderweg zijn met de bus. Onderweg, ja. Hoe lang zijn we onderweg? 4 uur? Ja, we zijn... 7 uur. Ja, maar we vertrekken 6 uur. Dus dan is het vanaf 10 uur gezien, 4 uur, dat we al in de bus zitten. Oh, zo, ja. Hoe dacht jij weer? Je zit helemaal met je hormonen. Nee, jij zegt, hoe lang zijn we onderweg? Van, ja, je zegt 4 uur. Ik zeg, nee, we zijn 7 uur onderweg in totaal. Ja, die buschauffeur wil niet door. 10 uur, dat heb je niet gezegd. Die buschauffeur wil niet doorrijden, want volgens mij duurt het meer dan 6 uur. Maar het maakt niet uit. Als hij dat wil en we doen nog een stop van 3 uur tussendoor, dan snap ik dat je inderdaad wat later aankomt. Nee, je moet zo denken. Die buschauffeuren, die hebben ook... Om de zoveel tijd hebben die een pauze nodig van zo lang. Dus dat is dan ook weer een beetje tijd eraf en zo. De mensen nemen ze maar Frans Stokbrood mee. Ze zitten toch in Disney in Frankrijk? Nee. Jawel, nemen ze... Die kunnen toch niet 7 uur achter elkaar door blijven rijden? Of absoluut wel. Daar zijn ze op getraind, Robbie. Er zijn die mensen, nee, maar mensen dat van mag de Connection niet. Hier. Mensen van de Connection die rijden ook 6 uur lang achter elkaar. Oh ja? Ja. Ik rij ook heel lang. Een vriend van mij is buschauffeur. Ja, maar... Natuurlijk hebben ze al een kleine tussenstopjes, maar hele kleintjes. Niet dat je 3 uur lang gaat gourmetten of nee, zo. Nee. Tuurlijk niet. Maar ik denk wel, zeg maar, om de zoveel uur, een half uur. Ja, misschien wel. En ontbijtstop en zo heb je dan ook nog, volgens mij. Ja, zoiets. Nou ja, goed, ontbijten. Dat doen we wel in onze hotelkamer. Nee, maar op dit moment, wanneer jullie de video kijken, zitten we in de bus. En zijn we aan het tjoek-tjoek. Prachtige omgeving, Frankrijk. Ik vind het fantastisch om de berg te zien. Ja, Roy, jij kan me gek aankijken, maar ik heb ervaring. Ik weet niet of je dezelfde route rijdt als toen ik ging. Maar ik heb ook een busreis gedaan. Het voordeel van de busreis Ik ging vanuit Rotterdam en wij gaan vanuit Eindhoven dus. Ja, maar ik heb het over Frankrijk. Dezelfde route bedoel je? Zo. Oh, nee, maar ik bedoel vanaf Frankrijk. Omdat, ja, Nederland zie je geen mooie bergen, Roy. Vind je? Ja, in Limburg zie je wel wat mooie bergen. Maar over het algemeen in Frankrijk zie je helemaal geen malle moer, zeg maar. Nou, ik heb hieronder een beetje versierd zo met een bannetje. En je krijgt ook wat foto's te zien van de reis toen ik naar Disney was. Hoe het eruit ziet. En het ziet er gewoon mooi uit. Roy, jij weet dat niet hoe het eruit ziet. Oh ja, ik heb een foto gestuurd. Jawel. Zo mooi. Ja, prachtig. Nee, maar goed, we gaan 4 dagen, dus we zijn zondag zijn we weer terug. Nou, maandag. Of nee, ik ben maandag terug. En... Nee, zondag. Ja, nou goed, we komen nog wel terug. En ook al blijven we daar, dat maakt me ook niet uit. Dan blijf ik daar wonen, maakt het uit. Hartstikke leuk in Disneyland. Daar zou je toch wel willen wonen. Hartstikke mooi. Toch? Nee. Jij zou daar echt niet willen wonen, tussen de Fransozen. Fransozen? Wat is Fransozen? De Franse mensen. Heet dat Fransozen? Weet ik niet. Dat is toch even... Is dat niet zo? Jawel. Gewoon de Fransen. Heet dat die Fransozen? Wat is Fransozen? Dat heb ik nog nooit van gehoord. Fransozen is vrouwelijk misschien of zo. Weet ik het? Ik weet ook niet hoe ik erop kom. Fransozen? Fransozen. Ik ga het nou opzoeken. Fransozen. Nou, ondertussen dat ze het opzoekt, zie je wat Disney-foto's voorbij komen. Maar dat kan niet, Rowie is nog nooit in Disneyland geweest. Ik ben er nu 2 keer geweest. En Rowie hoor ik... Wil je weten wat betekent? Ja. Minachtende benaming voor Fransman.
Een minachtige benaming. Achtende benaming. En een verkleining. Voor een Fransman. Is dat een Fransoosje? Is dat een verkleiningswoord? Is dat dan... Een framboosje. Nee, een Fransoosje. Geen framboosje. Zie ik echt zo'n kleine man met een stokbootje zand. Ze hebben niet allemaal stokbrooden, Romy. Ja, maar je weet. Ja, misschien wel. Jawel. Een grote snor. Zo'n hele lange Franse zo'n snor. Zo'n baret op. En een gestreept shirt aan. En zo'n wit met zwart. En ze zitten allemaal te jeu de boule. Nou, ik weet niet of Romy je levend uit Frankrijk komt, mensen. Maar dat gaan we wel hopelijk vanuit dat ze dat gaat doen. En we kunnen geen updates video geven van hoe het was in het park. Dus dit is eigenlijk heel triest, maar de enige video die we hebben. Ja, echt heel triest. Maar ja, we gaan wel heel veel video's schieten. Dus in het park zelf. Dus jullie krijgen hoop te zien. Maar dat natuurlijk na ons tripje, want ik ga niet op mijn gemak s'avonds nog een beetje lopen editen. Ik heb ook een veel te slechte laptop, het gaat allemaal niet werken helaas. Ik weet ook niet of we wifi hebben of ik weet ook niet of ik verbinding heb. Ik denk dat de telefoon maar lekker thuis laat, bij wijze van spreken, want ik wil er nog wel foto's mee maken. Ook wel makkelijk met de telefoon. Ja, toch? Ja, dat is wel handig. Verbinding zal je niet hebben? Ja, ik weet niet of in het hotel iets is van wifi. Ja, ik hoorde wel dat je moet betalen voor wifi. Betalen. Ja, dat is vaak. Nou ja. Als het niet zo duur is, dan wil ik het er wel voor open. Kijk, het voordeel is dat we niet meer met franken hoeven te betalen. En daar ben ik eigenlijk wel heel blij mee. Hebben we dat gezeur niet dat je naar een bank moet en je euro's moet om gaan zetten? Dat is gewoon klaar, weet je. Je hebt gewoon bedragen in de winkel. 20 euro, 30 euro. Alles in euro's. En dat is gewoon fijn. Ik ben er toch wel tevreden mee dat het gewoon lekker euro's is geworden. Het heeft wel zijn voordelen, maar het nadeel is dat alles gewoon wel 10 keer duurder is geworden. Dat is wel een nadeel, weet je. Want ja, ze hebben gewoon van gulden, ze hebben eigenlijk dat F'je. Was dat een F'je die gulden? Dat was een F'je toch vroeger? Nou goed, dat was een teken voor mijn F'je. En dat was de gulden, geloof ik. Ja, zoiets hè. Een klein F'je zo. Nou ja. En je was er nog niet geboren. Nu hebben ze dat F'je hebben ze veranderd naar een euroteken. Dus ja, ik heb de gulden nog meegemaakt, zo. Gelukkig. Krijg je ook nog echt een hele geschiedenisles hier? Nou ja, dat is. De euro is natuurlijk een vervangingsmateriaal geweest, natuurlijk. Maar dat moet je maar opzoeken, Wintend, als je geïnteresseerd bent. Dus geen geschiedenisles. Roy begon erover, Roy niet meer doen. En we gaan het leuk hebben in de bus. We zitten nog steeds in de bus. En als ik moet uitrekenen. Even kijken hoor, als we er nu 4 uur in zitten, hebben we nog 3 uur te gaan. We vervelen ons waarschijnlijk te pletten en hebben pijn aan onze billen, maar... Dat valt best mee, ik neem een heerlijke... Ja? Ik neem dit kussen mee, wacht, ik laat het wel even zien. Oh, je vermaakte mensen, ik probeer wat te pakken. Yay! Kijk deze, dit heerlijke kussen. En dat is echt een heerlijk zacht kussen. Die heb ik in Disney gekocht, deze. En die, dat hoef je moet een keer eraf halen nog, maar... Kijk, daar heb je gewoon een mooi kussen zo. Ja, dat hoofdje is er extra aan, dat weet ik ook niet. Zit er gewoon aan. Ja, dat vind ik wel echt een lelijk hoofd. Ja, dan kan je wel heerlijk. Dit is echt heel zacht en daar kan je gewoon lekker op kroelen. En dat is gewoon makkelijk als je gewoon een rotkus hebt in Disneyland in het hotel, wat ik niet hoop. Heb je als dit vervanging en in de bus, dat is ook een nadeel. Vaak, de stoelen. Heb je een deken voor in de bus? Nee. Zo'n vliesdeken moet ik nog hebben, ja. Ja, ik heb wel een deken. Maar, want, maar meestal is het wel warm in zo'n bus. Ze zetten altijd het 's nachts zetten ze zo'n... Nee, dan zetten ze keihard de airco aan. Ja, ik snap het ook niet. Dat hebben ze bij mij, tenminste doen ze dat wel. Ja, maar ja, dan zit jij weer naar voren te schreeuwen. Hey, ik stik de dievenmoord. Ja, die busje verhoort dat. Die steekt natuurlijk heel die airco aan in die bus. Mensen, bedankt voor het kijken naar deze video. Wens ons succes. Als je een leuke comment... weten plaatsen, plaats die onder in deze video, want we gaan zeker alles lezen. Als we verbinding hebben in Disneyland, wil ik zeker even lezen wat jullie als comment hebben. En meld iets over Disneyland, wat we het leukste kunnen doen in het park. Wat we kunnen filmen het leukst. Wat jullie misschien op YouTube graag willen zien. Een onrijd van een attractie. Kunnen jullie je ervaring delen, of jullie al wel eens in het park zijn geweest. Laat weten en... Maar dat lezen we waarschijnlijk toch niet, want we zitten in Disney. Ja, maar 's avonds misschien, zeg ik. Als we een verbinding hebben. Ja, ik heb mijn telefoon. Hebben. Ik heb een telefoon. YouTube. Kan wel, toch? Okay. Ding. Ja. Gaan we aftellen op het intro? Outro? Outro bedoel ik? We beginnen weer van voren af aan.
Oké. Okay. Ja, we gaan opnieuw. Oké, okay, begin jij. Oké, okay. In drie. Drie. Twee. Haha, ik was eerder!